Het plein moet de komende man 2 meter verhegen worden om zo 4 fietstunnels aan te lezen. Van de morgen betiert al wordt er 40.000 kub zon naar de ingangswij van Ljout van de kant van Drachten bracht. Er binnen goed 2000 vrachtwijnen met zon. Een deel komt uit het talud bij Zuiderburen, een stukje verderop hier bij de brug. En naast de Dresterbrug daar ligt een heel zandlichaam. Nou ja, dat gaat toch weg, want het aquaduct komt daar, wordt gegraven, dus dat benutten we nu alvast. En de rest die komt elders weg en dat wordt per schip aangevoerd. De kiepauto's rieden de hele maand oktober aan en aan. In de nij moet het zo'n rond februari nog inklinken. Verkeer moet in de moas en jongspits wachtwijzen op oerlijst. De verwachte verkeerschaos van de maand bloot uit. Het ging vanochtend inderdaad wel goed, ondanks ook de drukte en het slechte weer. Hè, want het weer was niet echt geweldig, dus een hoop mensen in de auto. Dat ging gelukkig toch goed. Op zich ook omdat we daar aan de zuidkant, waar het zand wegkomt, hebben we even een tijdelijke omleiding aangebracht. Maken we gebruik van de busbaan. Zodat in ieder geval het vrachtverkeer netjes kan invoeren en uitvoegen. En daardoor ook heel weinig oponthoud levert aan het verkeer wat er gewoon door moet rijden. Eind 2012 moet het werk aan het Drasterplein bij Ljout definitief klaar wezen.